gezellig dat jullie kijken naar Fanparks. Mijn naam is Sanne. In deze aflevering gaan we het hebben over de geschiedenis van Flevoland tot aan Walibi Holland. Zeg Sanne, dat is mijn stand-up. Onze gast is Colin. Zeg Colin, kun jij jezelf even voorstellen? Hallo, mijn naam is Colin en ik ben de zoon van Sanne. Laten we maar snel beginnen met de aflevering. Walibi Holland is een attractiepark gelegen in Biddinghuizen, gemeente Dronten, in de Nederlandse provincie Flevoland. Voorheen heette dit park Walibi World, daarvoor Six Flags Holland. Nog verder terug, daarvoor Walibi Flevo, terwijl het park startte als Flevohof. Het park telt in totaal 30 attracties en 7 achtbanen. Wij beginnen met een klein stukje terug in de tijd. Walibi Holland werd geopend als de Flevohof op 21 mei 1971. De Flevohof bestond onder andere uit een indianendorp, huisjes met bijvoorbeeld een ballenbak, modeltreintjes en oldtimers. De Flevohof had ook een leerzaam karakter. Men kon er leren over de landbouw, zoals hoe planten in een kas groeien. De Flevohof had ook als slogan: beleef de dag van je leven in de Flevohof. Het laatste seizoen van de Flevohof is in 1992. In 1991 werd de Flevohof failliet verklaard. Er werd het overgenomen door de Walibi Groep. Eind 1993 begon de bouw van nieuwe attracties. Er werd de Flevohof van een educatief park veranderd in een attractiepark. Op 7 mei 1994 heropende het park onder de naam Walibi Flevo. Het was het eerste park op het Europese vasteland dat een over de kop gaande achtbaan kreeg, waar de stoeltjes onder de rails hangen. Een Vekoma SLC. En SLC staat voor Suspended Looping Coaster, genaamd El Condor, tegenwoordig Condor. Voor de Condor stond er in Walibi Flevo al een achtbaan, een reizende achtbaan wel te verstaan, genaamd CityJet, gebouwd door Schwarzkopf, met model Jetstar. Op welke locatie deze precies stond, is niet bekend. De naam Walibi is overigens door een Belgische oprichters gekozen lettergreepwoord, afgeleid uit de Belgische deelgemeentes Waver, Limahl en Bierge. Waver is de gekendste gemeente waar het park vlakbij ligt. Limahl is waar de parking gelegen is. En het park zelf ligt in Bierge. Doordat in Australië een kleine kangoeroe voorkomt, genaamd een wallaby, wat qua voorbeeld lijkt op een wallaby, was de keuze voor een kangoeroe-achtige soort als symbool makkelijk gemaakt. In Walibi Flevo was het karakter Walibi alleen. De oorspronkelijke mascotte werd ontworpen door Guy de Sisi in opdracht van het Belgische reclamebureau Publiarts. In 2004, seizoen 2005, introduceerde de vernieuwde Walibi Group het merk The Walibi & Friends, waar Walibi rond de wereld is gegaan tijdens de komst van Six Flags Holland. Zo bracht Walibi Walibellen met zich mee en hun kindje Waliboe. Zo bracht hij ook Mama Lily met zich mee, de lieve vrouwelijke nijlpaard dat graag taarten bakt. Ook Splash de olifant was mee. Hij was altijd erg handig. En je had Rocky de bever. Hij repareerde alles binnen Walibi World. Hij was de klusjesman. En dan had je Wok de draak. De grote wijze draak. En dan had je ook Oscar de kat. De raadsheer van Walibi. En Koa de koala. Waliboe, het kindje van Walibel en Walibi, kwam alleen fictief voor in de comic. Verder was Waliboe niet te zien. Maar toch. Tijdens Halloween had je vroeger het kinder-Halloween, genaamd Waliboe. Dat was gericht op het kindje van Walibi en Walibel voor kinderen, Waliboe. Verder was Waliboe niet te zien in de parken. Er is enkel één promotiefoto gemaakt van Walibi en Waliboe. Mogelijk is die gemaakt in Walibi Belgium toen de tijd. Hello world,
In 2010 werden de WAP en Skunks geïntroduceerd en in 2011 in een rebranding meegenomen. WAP, oftewel Walibi Adventure Band. Walibi is een stuk ouder geworden en is opgegroeid tot een ware stoere jongen. Dat hij samen met een groep vrienden een popband zijn gaan vormen. En Walibi zelf is de lead singer en gitarist. In zijn nieuwe leefwereld, genaamd Cimmeria, leert Walibi nieuwe vrienden kennen, genaamd Phoebe, de beeldschone waterneef, Haas, de gitarist, en hij heeft een oogje op Phoebe, en Zenko, de drummer. Ook heeft Walibi een tweelingbroer, genaamd Squat, maar zo vriendelijk is hij niet, want hij probeert met zijn rockband, genaamd de Skunks, de WAP te verslaan en beter te worden dan zijn broer. En zo heeft hij ook zijn eigen bandleden, Loco, de drummer, en Motive, de toetsenist en gitarist. In 1998 werd er specials toegevoegd aan het park. Tot 1998 leek Walibi Flevo nog heel erg op de Flevohof. De belangrijkste gebouwen van de Flevohof waren nog in gebruik. In 1998 werd een aantal van deze gebouwen afgebroken. En in 1998 werd de Walibi Group overgenomen door Premier Parks Inc. Dit bedrijf had in Amerika al een groot aantal parken in eigendom en begon uit te breiden naar Europa. 2 jaar lang was hij niet vermerkbaar, tot in 2000 Premier Parks haar naam veranderde naar Six Flags Inc. En Walibi transformeerde naar Six Flags Holland. Na een miljoenen investeringen opende datzelfde jaar het park zijn poorten. Er waren 30 nieuwe attracties aangekondigd en een nieuwe thematisering. De Looney Tunes was een belangrijk onderwerp in Six Flags. Dat is de grote hoeveelheid achtbanen. Six Flags Holland positioneerde zich op de tienermarkt met de slogan Rollercoaster Capital of Europe. Algemeen directeur Hans van Driem van Walibi Flevo wilde toen al een launchcoaster in 1998, genaamd Mr. Freeze. Deze launchcoaster was al geopend in Six Flags St. Louis, gebouwd door het Amerikaanse bedrijf Premier Rides. De gespiegelde kloon van deze baan zette Six Flags over Texas, het hoofdpark van de Six Flags chain. Later is in Six Flags St. Louis de naam veranderd van Mr. Freeze naar Mr. Freeze Reverse Blast. Op 20 januari 2011 werd bekend dat het park vanaf dan door het leven zou gaan als Walibi Holland. Op een persconferentie in het park op 2 februari 2011 werd de nieuwe naam officieel onthuld. Het park werd in hetzelfde jaar geopend op 9 april. De heropende achtbaan, Speed of Sound, vroeger La Via Volta, was 3 dagen eerder voor genodigden al open geweest. In april 2012 opende Walibi Holland Club Psyche, een 5D-experience. Het karakter uit de 5D-experience, genaamd Marvin, wordt gebruikt met Halloween Fright Nights voor een rol. Marvin is een fictief karakter uit de wereld van Walibi, genaamd Cimmeria. Marvin en Bob zijn 2 waterspuurs, ook wel gargoyles genoemd. Gekke wezentjes die op Cimmeria wonen. Marvin en Bob zijn de rechterhand van Vita Dracovic. Zij is een kleine vrouwtjesdraak van 145.679 jaar oud. Als eigenaresse van de populairste bar in Cimmeria, Le Psyche, organiseert ze regelmatig de WAP tijdens concerten. Vita Dracovic is zowel een geldschieter als een moederkip en is een monster van paradoxen. En Marvin en Bob helpen haar zo nodig waar het kan. Walibi Holland is een besloten vennootschap dat onderdeel is van het Franse bedrijf Compagnie des Alpes. Walibi Holland heeft een eigen bestuur, onafhankelijk van Compagnie des Alpes kan opereren. Leuk om te weten is dat ik zelf jarenlang als operator heb gewerkt in Walibi World en ik overal gestaan heb. Van Goliath, La Via Volta of Speed of Sound, El Gladiatore, Express, tot aan Sherwood's Revenge en Aztec. Wie kent de attracties nog? Sanne heb ik op Walibi World leren kennen, jaar 2005. Zij was een vaste bezoeker en mede door mijn oud-collega hebben wij elkaar leren kennen. De oorspronkelijke naam voor Superman the Ride was Joker Jinx Coaster. Het park besloot op het laatste nippertje echter voor Superman te gaan. Batman was wat minder bekend in Nederland en marketingtechnisch ook minder interessant. De baan werd oorspronkelijk groen geleverd, maar Six Flags Europe Division besloot het rood en blauw te repainten in Superman kleuren en gaf de baan een nieuwe naam, Superman the Ride. Weet jij toevallig waarom Joker Jinx niet erg populair was, Fenne? Haha, grappig dat je het vraagt. Zelf heb ik persoonlijk geen officieel statement hierover kunnen vinden. Persoonlijk denk ik dat het te maken heeft met dat het een anti-held is. En natuurlijk Superman de grote held is. En zeker in Europa in die tijd was het natuurlijk vele malen populairder dan een anti-held. Nogmaals,
Ik denk dat het daarmee te maken heeft. Maar helemaal 100% zeker weten, dat doe ik niet. Ook Goliath was anders in de tv-commercials in Nederland. Want ook de bouw van Goliath was toen nog niet af. En in de commercials op tv werd Superman The Ride of Steel getoond. Omdat er qua drops en bunny hops hetzelfde is als onze baan in Nederland. En Superman Ride of Steel heeft een aparte lifthill support. En het verschil is dat het station van een Ride of Steel hetzelfde is als die van ons, maar dan gespiegeld. Waar bij ons de bunny hop zitten op het einde, zit bij hun de lifthill. Op 1 juli 2019 opende Walibi de achtbaan Untamed. Dit is een hybride achtbaan die geleverd werd door het Amerikaanse bedrijf Rocky Mountain Construction, oftewel RMC. De achtbaan heeft 5 inversies en bereikt een topsnelheid van 92 km/h. Het themagebied waar de achtbaan in ligt is aangepast om beter bij de achtbaan te passen. Het voormalig middeleeuwse gethematiseerde Sherwood Forest heet nu Wilderness en staat in het teken van verwilderde natuur. In 2025 zou Walibi Holland een dubbele single rail coaster openen van Rocky Mountain Construction, nog steeds RMC. Op deze plek verdwijnen de oude schoonmaakdienst van de Flevolf. Het gaat hier om een zogenoemde rapid track. Colin, ik wil je enorm bedanken dat je te gast wilde zijn. Jij ook bedankt, Fenna. Ik vond het erg leuk. En Sanne, natuurlijk weer bedanken als mijn vaste host. Graag gedaan, Fenna. Ik vond het echt hartstikke leuk om weer mee te mogen doen. En ook heel gezellig dat Colin erbij was. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. Vergeet niet te liken, te abonneren, op het belletje te drukken en een leuke comment achter te laten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!